Ik ga weer even aan de klus. En ik heb een kaartje meegekregen van Delta. Daar staat op de scheepsnaam, de bakboordmotor, John Deere, type olie. Ja, dat bedoel ik. Ja, je ziet het, hè. Het filter is gewoon schoon. Nou, ik voel geen druk meer, dus hij is leeg. Ja. Helemaal mooi. Ik ga even koffie. Zo. Ik ga even een kopje koffie drinken. Nou, dit is hetzelfde verhaal. Hier zit ook een pompje. Nou, ik ga deze ook warm laten lopen. De filter zit zo op de muur vast. Niet normaal. Niet normaal. Die filter zit zo vast. Ik trek gewoon die hele band naar de kloten. En zo'n klem die je erom kan draaien, die had ik eigenlijk moeten hebben. Alleen door mijn eigen goedheid heb ik het daar laten liggen. Goedemiddag. Nou, ik ga weer even aan de klus. Het is onze reis Antwerpen is voorbij en nog wat trips, maar ik moet nog steeds mijn motoren verversen. Dus ik ga mijn motoren verversen. En wat ga ik doen? Ik heb er staat nu 200 uur op. Mijn gasoliefilters, deze twee. Die kan ik pas doen op het moment dat ik druk heb van mijn tank. En mijn tank is leeg. Dus die laat ik nog even zitten. Deze, het vorig seizoen, was nog helemaal schoon. Want deze filters halen al het vuil eruit. Dus ik laat deze ook zitten. En wat ga ik doen? Ik ga deze vervangen. En ik ga de smeerolie vervangen. En ik ga het kartenfilter vervangen. En wat ga ik nog meer doen? Ik ga een monsietje pakken van de motor. En ik heb een kaartje meegekregen van Delta. Daar staat op de scheepsnaam, de bakboordmotor, John Deere, type olie. En dat het van Delta is. En die worden opgestuurd naar Den Hartog laboratorium in Groot-Ammers. En die gaan het onderzoeken. En dan krijg ik een rapport voor de slijtage van de motor. En aan de hand van het laboratoriumrapport kan je zien of de lagers gaan versleten zijn. Of er andere metalen in zitten. Sorry, die niet goed zijn. Dus dat is wel even een dingetje. We hebben dat niet gedaan toen we het schip kochten. Normaal doe je dat als je een schip koopt. Maar goed, wij hebben het schip zo gekocht. Zonder keuring, zonder niks. Dat is ons eigen risico. Daarom, er zijn best wel aardig wat dingen kapot hier. Maar goed, daar was de prijs ook naar. We hebben nu een gigantisch mooi schip. Alles is netjes onderhouden. Ik heb ook de machinekamer geverfd. Ik heb hier alles geverfd. De motoren die zijn bijgehouden. Die zijn geverfd. Ik ben deze winter lekker bezig geweest. Ik heb de machinekamerdeuren geverfd. Ik heb er weer nieuwe stickers op gedaan. Ja, zo blijf je toch bezig. Maar ja, goed, ik kan niet alles filmen. Ik heb hier, er zit 40 liter in de motor. Ik heb 45 liter aan jerrycans gespaard het afgelopen seizoen. En daar gaat de inhoud van de motor precies in.
Dan ga ik dat wegbrengen bij Delta. Die gaan dat van mij afvoeren. En ik ga natuurlijk de filter vervangen. Dus we gaan dus aan de slag. Maar wat gaan wij eerst doen? Wij gaan eerst deze motor, want die ga ik doen vandaag. Die gaan we eerst even warm laten lopen. Dus we gaan even de motor starten. Ik ga de motor starten, ik ga hem warm laten lopen, maar ik ga hem niet warm laten lopen, anders verbrand ik overal mijn vingers aan. Ik laat hem warm lopen tot een graad of 40, 50, dat die olie een beetje dunner is, dat ik het makkelijk uit kan pompen. Dus wat gaan we doen? Nou, gaan we even starten. Hopla. Even wat wachten tot de lampjes groen worden. Want er zit een computer in. Ze zijn nu rood. En we kunnen starten. 1 en 2. Hoppatee. Nou, hier zie je de oliedruk in de motor, 3,8. De accu. Dat is de urenstand, die ga ik dadelijk opschrijven. Dus gebruik. Toeren. En dit is de temperatuur. Dus ik ga de motor laten lopen tot een graad of 40 en dan zetten we hem uit. Nou, de motor is 40 graden. Dus die kan weer uit. Hopla. Nou, dan kunnen we met het verversen beginnen. Nou, de slang zit in de jerrycan. Ik heb hier een pompie. En ik heb hier 2 afsluiters. Eentje voor de motor, eentje voor de koppeling. De koppeling staat dicht. De motor staat open. En dan kunnen we gaan pompen. En we gaan natuurlijk even het flesje vullen. Het flesje ga ik vullen met een trechter. We zorgen wel dat die goed goud is. Anders klopt de analyse niet. Goed dichtgedraaid. Nou, ik heb alles genoteerd. 17,3. Urenstand. De olie, hoe lang het erin heb gezeten. Wat ik bij heb gevuld. En ja, dat kan niet zo opgestuurd worden. Nou, die zit in het zakje. Dus die kunnen we opsturen. Dan is het beste als ik wacht tot ik de analyse terug heb. Voordat ik deze vlog online zet. Want dan ja, kan je gelijk de uitslag bekijken. Doei. Bij beide motoren zit er te veel gasolie in de smeerolie. En het advies is, moet ververs worden. Ik heb dit opgestuurd naar John Deere. Nou, er is 30 liter en een beetje uitgekomen. En dan gaan we de slang laten we zitten, het pompje ook. Want dat loopt er nog een beetje bij. Dan doe ik af en toe even pompen. Want ik wil natuurlijk dat alle vuile olie eruit is. En dan ga ik beginnen met het filter. Dat is wel een dingetje. Want ik wil geen
viezigheid in mijn wiels. Dus ik ga kijken of ik een bakje heb wat eronder past. Nou, ik heb even een bakje. Die heb ik even afgesneden van een oud blikje. En die doen we onder. Dan gaat het niet lekker. Ja, dat bedoel ik. Even een klein leermomentje. Dit rubber is los. Dus let wel op dat hij niet op de motor gaat zitten plakken. Anders moet hij ook van de motor af. En dan ja, heb je 2 ringen. En als je die andere erop zet, dan heb je 2 ringen en dan gaat het verschrikkelijk lekker. Dus even goed opletten. Ja. Altijd een zootje. Nou, die is eraf. Ik probeer altijd zo netjes mogelijk het filter eraf te krijgen. Of geen rommel te maken. Poetslapjes erbij, alles erbij. Maar het is ongelooflijk. Het bakje zit ook vol. Ja, dat is dan niet zo erg. Nu laten we hier gewoon bijlekken. Zo. Kun je ook uitlekken. En dan gaan we beginnen met de nieuwe filter. Zo. De bovenkant even invetten. En dan zetten we hem hieronder. Het filter moeten we eerst opvullen. Nou, de filter is opgevuld. Kijk, heb je nou een horizontaal filter, daar hoef je niet op te vullen, hè? Dan moet je heel snel draaien. Maar als je verticale filters hebt die naar beneden steken, dan kan het wel. Kijk, naar boven wordt het ook een beetje moeilijk. Maar hij zit nu vol. Dus ik ga hem er weer onder zetten. Ja. Hij is natuurlijk wel leuk. Dan heb ik John Deere aan de voorkant, maar goed. Ja, ik moet wel doordraaien. Hoppata. Zo, die zit vast. Nou, filter zit erop. Maar wat jullie niet gezien hebben, ik heb het filter leeggezogen met deze extractor. En anders had ik nog wel meer een zootje gehad, want dan moet ik hem schuim eronder uithalen en het is helemaal een zootje. Dus ik heb eerst de filter even leeggezogen en dan gaan we opvullen. Ja, opvullen gaat best makkelijk. Ik heb zo'n ja, flexibele slang en dan de trechter daarin en dan kan ik gewoon bij gaan vullen.
Het laatste bijvullen doe ik met deze kan. Want anders gaat het te snel. Dus, dan kan ik ook de liters in de gaten houden. Dit kannetje is 3 liter. Nou, gaan we nog een keer peilen. Dus nu hier. Zet er nog een beetje bij. Nou, nog even een keer peilen. Zo. Dan staat hij hier op de plus. Nou, dus het kartenfilter. Je ziet hij is mooi schoon. Dus ik verwacht ook niet dat er wat uit het oliemonster komt. Heel mooi schoon filter. Maar goed, ik heb hem toch vervangen. En ik ga toch even naar het gasoliefilter kijken. Deze. Ik wil toch weten of die vuil is. Want als hij een klein beetje vuil is, dan kan ik hem beter vervangen. Hebben we Timber? De zorgdienst. Ja, ik heb Timber even van de cocktailbar even gevraagd of die even met die kannen naar beneden was, jou voor mij. Ja, dit schenken we normaal gesproken ook voor mensen, maar ja? Dit keer is het voor een machine. Ja. Ja. Ze zegt er al dat je goed in de olie moet zitten. Ja, ik zit goed in de olie, maar ik gooi het ook weer daarin, hè? Ah, dat is misschien wel lekkerder. Helemaal mooi. Ga ik die andere twee eraf pakken. Dankjewel. Ja, je ziet het, hè? Het filter is gewoon schoon. Ja, ik ga dat een schoon filter niet vervangen. Dus ik ga het weer terugzetten. Nou, de nieuwe kannen die zijn door Timmer naar beneden gebracht. Ja, ik heb zelf rugklachten, dus ik kan dat gewoon niet. Maar goed, we hebben sterke jongens in de buurt die mij altijd even helpen. Helemaal goed. Nou, het oliefilter, het gasoliefilter is gewoon schoon. Ja, wij bunkeren altijd bij dezelfde. We hebben nooit problemen met de gasolie. Dus ook geen slierten of zo, helemaal niks. Dus helemaal top. Helemaal mooi. Oh, en ja, je hoort een pomp draaien. Dat is mijn hydrofoor. Mijn hydrofoor staat te draaien. Ik heb de watertank volgepompt met Hadex. Ik zal het er even onder zetten, Hadex. Dat heb ik vanmorgen gedaan. Ik heb hem helemaal volgepompt. Alle leidingen heb ik volgezet met Hadex. Dus het ruikt een beetje naar bleekwater. Dat heb ik een paar uur laten weken. Ik heb 1 liter in de tank gegooid. En dat is een shockproof. Dat is voor de Legionella. En ja, dat doe ik 1 keer per jaar. Dus we hebben vanavond weer schoon drinkwater. Nou, deze motor ook opgevuld. Even kijken of de pels nog goed is. Even kijken. Ik moet het lapje hier neerleggen. Zo. Precies goed. Nou, mooi. Ik hier ook nog even dit filter even doen. Kartenfilter. Wie weet eigenlijk waar dat voor is, dat kartenfilter.
Hier is even een dopje op, hè. Een rood dopje, die kan je kan ik eraf halen. Dan kan je hem indrukken. Nou, wie weet waar een kwarte filter voor is, zet het in de comments. Dan ga ik hem even vervangen. Zo, nou de filters zijn allemaal uit te lekken. En het is genoeg voor vandaag. Ik ga het morgen weer verder. Vond je dit nou leuk? Geef een duimpje. En deze video gaat nog gewoon door. Want ik ga het morgen die 2 generatoren ook verversen. Dat zijn meer motoren voor pleziervaart. Daar zitten Mitsubishi's in. Dus nou, morgen weer een dag. Doei. Goedemorgen. Nou, ik heb weer heerlijk geslapen. En we gaan verder met verversen in de machinekamer van de Enjolife. Ik heb een generator. Dat is een Mitsubishi. Eigenlijk is elke motor wel hetzelfde. Alleen, ja, er zitten filters op. Noem maar op. Er zit olie in. De filter moet eraf, olie moet eruit, olie erin, nieuwe filter erop en klaar. Heel simpel. Dus dat kan je gewoon zelf. Ik heb, wat heb ik nodig? Ik heb een filter nodig. Ik heb een kan nodig voor de oude olie. Nou ja, hier staat nog oude olie van de John Deere's. Ik heb hier een inbus nodig om het boutje eruit te halen. Ik doe hier een slangetje op, daar naartoe. En dan kan ik pompen. Het is niet altijd zo dat er een pompje op zit, maar hier zit hij toevallig wel op. En anders haal je de pijlstok eruit. En dan kan je met de extractor, deze, het slangetje erin douwen. Je hebt vaak een dun slangetje ook erbij. En dan kan je zo het karten leegzuigen. Ik heb hem warm laten lopen. Dus ja, ik ga het beginnen met verversen. Nou, ik begon te pompen en toen begon het een beetje te lekken, dus ik heb even een klemmetje opgedraaid. En nu... Nou, ik voel geen druk meer, dus hij is leeg. Ja. Is een beetje uitgekomen, liter of 5. Ja, en dan gaan we kijken of ik het filter los kan krijgen. Deze smeren we even in. Een beetje olie. Ik heb hier al mijn poetslappen neergelegd, want ik wil geen olie onder het blok. Dus ik ga snel de ene eraf en de andere erop. Zo, hand vast. Iets valt er in wat. Even draaien, denk ik. Er zit hier een gasoliefilter. Die heb ik pas vervangen toen ik het dieselpompje heb vervangen. Dus die ga ik nu niet vervangen. Hier zit nog een gasoliefilter. Die heb ik ook pas vervangen. Dus het gaat eigenlijk alleen maar om de olie. En je ziet het, ik moet hem alleen opvullen.
En het motortje is klaar. Dus dat ga ik even doen. Ik ga even olie vullen. Even olie peilen. Zo. We zitten bijna op de plus. Dus we gaan eerst even de generator laten draaien. Nou, ik kan hem ook hier starten. Zo. Even kijken, de dop zit er weer op. Kijk, je ziet het hè. Dus ja, Mastervolt, Vetus. Ze gebruiken allemaal hetzelfde blok. Maar dit is gewoon Mitsubishi. Geloof mij. En als je het denkt beter te weten, zet het even in de comments. Trouwens wel leuk om te vermelden. Ik ben 3 jaar geleden begonnen. Ik heb toen een filmpje online gezet over motoren verversen. En dat werd zo geweldig bekeken dat ik vlogs ben gaan maken over onze reizen, maar zeker over de techniek. En ik moet nog even mededelen, ik ben zo blij dat jullie zo massaal kijken en liken. En we zitten nu bijna aan de 30.000. Dus helemaal goed. Ben je nog niet geabonneerd? Zet het even in de comments. Nou, ik ga het proefdraaien. Nou, alles is dicht, geen lekkage, dus helemaal mooi. Ik ga even koffie. Zo. Ik ga even een kopje koffie drinken en dan kan die olie even terugzakken. Dan ga ik peilen en dan heb ik kans dat er nog een klein beetje bij moet en dan is hij klaar. Dus al met al een generator verversen. Hooguit ben een uurtje bezig. Hooguit. Monteur rekent €900. Ja, en ik ben een beetje olie kwijt. That's it. De impeller trouwens, die was nog goed. Die is nog goed. Ik kan dat zien aan de flow van het water. Er loopt een flinke straal. Dus die ga ik niet openmaken, ga ik niet controleren. Ik ga even koffie. Nou, koffie is op. Ik heb een half uurtje koffie gedronken, dus ik ga nu even checken. Oliepeil checken. Even afvegen. Zo. Nou, er moet nog een klein beetje bij. Hij zit een centimeter onder de plus. Dus ga even een beetje bijgooien. Nou, ik heb er een beetje bij gegooid. Even peilen. Staat precies op de plus. Helemaal mooi. Nou, motortje ververst. Dat was nummertje 1 en dan gaan we nummertje 2 doen. Nou, dit is hetzelfde verhaal. Hier zit ook een pompje. Dus daar ga ik een slangetje op zetten. Hier zit de filter. Hier zit een LF filter op. LF betekent smeerolie. En als er nou FF op staat, dan is het gasolie. Dus die gaan we er ook afhalen. We gaan hem eerst leegpompen. En ook weer
Hier zit gasoliefilter. En daar zit de gasoliefilter. Ja, die gasoliefilters die heb ik pas vervangen. En gasoliefilters hoef je niet elk seizoen te vervangen. Als de toeren teruglopen, dan moet je ze vervangen. Of je moet hele vuile olie hebben, dat is wat anders. Maar in principe is dat niet elk seizoen nodig. Dus als jij een seizoen overslaat met de gasoliefilters, helemaal prima. Nou, ik ga deze ook warm laten lopen. Tot een graad of 40. En dan ga ik deze ook even verversen. Hoppata, deze is wat groter. Nou, deze ook een slangetje opgezet. Ik heb hier kannetjes staan. Hoppa. Nou, ga ik weer even een boutje teruggezet. Slangetje eraf, boutje terug. Dan kan ik het niet vergeten. Dan gaan we kijken of we het oliefilter eraf kunnen krijgen. Ja, de filter zit zo vast. De filter zit zo muurvast. Niet normaal. Niet normaal. Ik heb hem een klein stukje los met de moordenaar. Kijken of ik hem nu eraf kan krijgen. Die filter zit zo vast. Ik trek gewoon die hele band naar de kloten. Sorry, naar de galamiezen. Oeh. Nou, hij is los. Ja. Hij is wel een beetje verbogen, maar die buigen we dadelijk wel weer terug. Niet te geloven. Ja, ik heb ook wel eens gehad, als het nou echt niet lukt, dan sla ik er een schroevendraaier doorheen en dan krijg je hem wel los. Maar ja, dit is echt middagie. Echt niet normaal. Nou ja. Hij is los. Ik ga hem vervangen. Zo. Nou, hand vast. Nou, dan kan ik de motor op gaan vullen. Zo. Hij zit net iets boven de plus. Iets. Want ik ben namelijk vergeten om die filter op te vullen. Helaas. Maar goed, kan geen kwaad. Normaal doe ik het altijd opvullen voordat ik hem erop zet. Maar ik was zo bezig om de filter eraf te krijgen. En dat ik die zo snel mogelijk die andere er weer op, want anders gaat het weer lekken.
Normaal vul ik het filter erop, maar ik gooi nu een klein beetje meer in het karten. En dan komt het ook wel goed. Ja, het is jammer. Ik heb normaal, op die oude Enjoy Life had ik zo'n nieuwe Gadore riem en zo'n klem die je erom kan draaien, die had ik eigenlijk moeten hebben. Alleen door mijn eigen goedheid heb ik het daar laten liggen. Maar ja, hier loop ik te klooien. Dus ik moet weer even een nieuwe band bestellen en zo'n eentje die je om de filter kan draaien. Want dan trek ik hem zo los. Nou ja, het is gelukt. De filter is totaal los. De nieuwe zit erop. En we gaan proefdraaien. Nou, dan gaat hij. Hoppata. Nou, ik ben klaar. 4 motoren gedaan. Ik heb hier lege kannen. Die ga ik nog even laten vullen bij Delta. Want ik wil altijd 1 verversing aan boord hebben. Stel je voor dat er wat gebeurt. Ik heb hier vuile olie staan. Timber die komt mij dadelijk even helpen om het in de auto te zetten. En dan ga ik het even wegbrengen. Ook bij Delta. Die hebben daar een sloptankie. Ja, dat heb je als je de olie koopt, kan je het ook afgeven. Heel makkelijk. Ja, alles is weer in orde. Motortjes vervest. Generator vervest. Ja, ik ben wel bij elkaar 2 dagen bezig geweest op het gemakkie. Want ik moet ook olie halen, wegbrengen en noem maar op. Maar goed, helemaal goed. Vond je dit leuk? Geef een duimpje, abonneer. En ja, tot de volgende keer. Doei!